is hem. Leen Muller. Leen Muller, dat is dat noemen ze een filmmaker, oftewel een cineast. Die komt van Zomslag en die is als hobbyist altijd bezig met het maken van films. Die heeft enorme mooie films gemaakt al. Over allerlei bezigheden, maar zeker ook over ons eigen Zeeuws-Vlaanderen. Mooie films, de Schelde, helemaal in beeld gebracht met alles wat er leeft en wat er veert en wat er niet goed is. En wel goed is, en ga zo maar uit. En zijn laatste kunstwerk, dat was de ontwikkeling van de Nieuwe Zeersluis. In Terneuzen. Maar ja, op een gegeven moment gaat dat dan toch klaar. Ja, die brug die stond nog recht, maar voor de rest begint het erop te lijken. En toen zat hij eigenlijk, ja, dan viel hij bijna in een zwart gat. En voordat hij in dat zwart gat viel, hadden we al eens gebabbeld en zei ik zou eigenlijk wel een film willen maken van iets heel erg Zeeuws-Vlaams, heel erg streekgebondens over Ambras. Maar wij dachten bij ons, ja, hoe kan het dan nou kunnen van Ambras? Is er dan materiaal? Dan gingen we zoeken. En dan kwamen eigenlijk heel veel oude films tegen. En mensen die hadden video's, de gekste dingen. Zelfs Tommy Wieringa, kende die? Ja? Nou, daar hebben we nog een keer een filmpje mee opgenomen. Wij wisten dat. En dus, dat is ook op tv geweest. En dat komt dan allemaal tevoorschijn. En ook privé heel veel natuurlijk. Ik geloof niet dat ik al mijn privéfilms gegeven en alleen om ze deur te nemen. Want dan hadden we denk ik allemaal mee in het pak al gezeten. Maar dat is eigenlijk een hele klus geworden. Vooral voor Leen, hè. Want wij zingen nu wel nauwe polities en strekke polities. Maar Leen is eigenlijk de man die had de film van Ambras in elkaar gestoken. Die geknipt en geplakt. Ik heb hem uren horen noemen. Ongelooflijk. Op komt de hei van de kijk uit. Opgegroeid op Tivoli en op school op Groenendijk. Komde van de grauw, het stierde op van Hoek en Bos. Om hier naar Ambras te kijken, wij plannen los. Van verre gekomen, van geheugen, denk ik, toen waar wij begonnen zijn. Ik was beheerder, 1 keer om en om de maand in het dorpscentrum hier in Vogelwaarde. En op een gegeven moment heeft Hans dat van mij overgenomen. En dan zaten we in de keuken wel eens wat muziek te maken in het dorpscentrum, want de sporters die waren net al bezig. En dan... Nou, we kwamen zo te babbelen zo van... liedjes zingen, een beetje meer begeleiding, want ik was gestopt met Duo Ellende, met Dick Bus. Ik denk dat er geen tijd meer voor, ja, allerlei andere sportieve toestanden. Dus dat was eigenlijk een hele periode van het roemruchtige leven van Duo Ellende. En Jeff ging niet naar huis, want Jeff speelde liever op de boemlala, de boemlala, de boemlala. Jeff speelde liever op de boemlala, de boemlala. Was dat klaar, want ik vond eigenlijk dat optreden wel gezellig. Dus ik dacht, nou, misschien een beetje een begeleiding van die man erbij. Dan gaan we beginnen aan een ander hoofdstuk. Het een kwam het ander en op een gegeven moment is dat eigenlijk zo'n beetje begonnen, een beetje muziek gemaakt daarvan. Ik denk aan mezelf gewoon, de eerste keer gewoon voor de Vrouwenbold in Vogelwaarde gespeeld hebben, zonder dat we nog maar een minuut hoeven aan en hup, weg waren. Maar goed, we zitten natuurlijk toch wel met een paar oudere mensen in de zaal. En ik weet nog wel, toen sommige zie ik al achter de rode krauwen zo. Van, goh, daar gaat hij weer. Nee, wij houden het netjes. Maar ik weet nog wel, dat ik, op Filipijnen was dat, jaren geleden. Daar ging het erover van, wie had die de nieuwe Eup? Wie had die de nieuwe Eup? Wie had die de nieuwe knie? En dan was er schoorvoetend is iemand die als zijn vinger op lief te steken van ik heb een nieuwe Eup. Of een nieuwe Eup, of een ander onderdeel wat dat vervangen is. Hè? Maar dan gaan we nou zo vragen, is hier iemand zonder nieuw onderdeel? Wie? Serieus? Zijn die mensen zonder nieuw onderdeel? Wow. Oh. Jo. Heel schoon.
We gaan er al beginnen. We hebben een liedje dat gaat dan over dat auto worden. En dat er verschillende dingen zijn die dan in alleen van krakken en piepen en gaan zo maar deuren. Dan gaat dat is het liedje over. Auto worden. Beste mensen, blijf zitten en luister. Spitst hulder oortjes, zo weet dat nog gaat. Hoorde nog niks, dan kun je het wel schudden. Het wordt nog een tijd voor een oorlapparaat. Boten te zwaar, drink zelden trappist. Na te veel wijntjes, dan kijk ik zo triest. Al horen is niks, al zijn is een kruis. Dat merkt aan de weegschaal en de spiegelt uit. De bril voor de ogen, de pruik bij veel haren. Tanden eruit voor de kunstige wit. Facelift voor rimpels en voor kraaienpoten. Zonnebank op, ja, gezij nog zo wit. Schoollijzerie, geef weermoed in bed. Liptosomie, afzuigen dat vet. Gouden oren is niks, oud zijn is een kruis. Dat merkt dan de weegschaal en de spiegel thuis. Een dikke nek is niet te verhelpen. Minder nog als een heel grote mond. De platenbuik, de trots van elk frammes. Zeldzamer nog als een heel schone kont. Knieën te knots en de billen te dik. Massage miserie of immers mislik. Gouden oren is niks, oud zijn is een kruis. Dat merkt dan de weegschaal en de spiegel thuis. Loopt de was stroef, gaat om niet vereupen. Dat is tegenwoordig maar eventjes werk. Wilde ze smeren, duikt in de sauna. Zweet een paar uurtjes en hoorbieren sterk. Bloeddruk veet hoog van pillen en stress. Gisteren was er wel 206. Horen is niks, dat zijn is een kruis. Dat merkt dan de weegschaal en de spiegel thuis. Vettige worst, dat kun je wel laten. Zware toebak van hetzelfde pak. Kertje, nou wil de seks niet meer vlotten. Het oorlog een tijd dat ik via grakkes pak. Maar wat ik zeggen wil, gemoed op die bril. De jaren die staan ook voor jou nooit niet stil. Al horen is niks, oud zijn is een kruis. Dat merkt dan de weegschaal en de spiegel thuis. Al horen is niks, oud zijn is een kruis. Dat merkt dan de weegschaal en de spiegel thuis. Dank u. Oktober 81 volgens mij om 8 uur 's avonds. Dan is Ambras begonnen. En natuurlijk een aantal jaren met z'n drie gespeeld. En dan op een gegeven moment is er volgens mij in 85 rook erbij gekomen. Dus was zoveel naast eind jaren 60, begin jaren 70. En we zijn begonnen met gitaarspelen. Ja, nummers van Bob Dylan, Boudewijn de Groot, Jaap Fischer. En ook heel veel volksmuziek, vooral van de Steenhuis Band. En altijd wel van plan geweest om ergens mee te beginnen met een bandje. Maar met alleen gitaar, dat ging natuurlijk moeilijk. In het begin daar speelden we volgens mij altijd als binnenkomer altijd zo'n zelfgeschreven liedje. Waar dat altijd op de groep waar we voor speelden gebaseerd was. Goedenavond beste mensen van de Brouwenbond, hier op Vogelwaarde.
Goedenavond beste mensen op dit vrolijk feest. Hier in Kloosterzande, wij zijn er hier naartoe gesjeest. Hier naar Kloosterzande. We hebben ooit heel lang geleden een liedje gemaakt. Dat ging over dat ze in de Saftingen eenden mochten jagen. En wij mochten er nog niet eens naar kijken. Nou is het opgelost. De schelde is zoveel dat er geen eenden niet meer zitten. Maar, ja, dat is toch waar? Ja. Dat is een ballade. Een ballade, daar ga je bij zitten natuurlijk. Maar dat is een ballade van een plekje of 6, 7, 8. Over een milde piel. Hier is dat geen enkel probleem. Aan de overkant moet je mee uitkijken als je dat zingt. We beginnen ze allerlei frivolige ideeën te krijgen. Je kent het wel, hè? En als je toevallig het refrein een beetje mee kunt zingen of je zegt, nou, ik denk dat ik het weet, nou, laat horen. Probeer wel hetzelfde lied te zingen als dat wij doen. Op een struikske meriet in het Saftingenland. Er zaten 2 pielen verliefd hand in hand. De zon die ging onder, hij zakte bloedrood. Maar daar in de verte, daar nadert een boot. Zijn wimpel is geel en ook blauw met een S. Dat is voor die pielen beslist SOS. De dood is nabij, ja daar is hij die boot. En wie onze vrouw uit angst nog een poort. Ja, het leven van milde piel. Val niet mee, val niet mee. Ja, het leven van milde piel. Dat er wel beslist niet mee. En in een boot makkelijk weten dat ze mensen aan boord. Zo'n motor geknetter, dat wiel nog nooit voort. Zij jonkskes die schudden en beven in het nest. Het lekt wel of er eentje in zijn broek echt gepist. Maar in een boot ver weer weg, dat Emiel niet verwacht. Geen een van zijn dochters is hier los verkracht. De zucht van verlichting door ieder geslacht. En samen met Emiel voor een kruisje gemaakt. Ja, het leven van milde piel. Val niet mee, val niet mee. Ja, het leven van milde piel. Dat geval beslist. Volgens mij kennen ze het. En heel vroeg in de middag ligt water in het schoor. Komt uit de mode de vissen mee koor. Ben altijd verdwijnt als sneeuw voor de zon. Had daar van den emmer een groep mensen komt. Huldeljezen vol bleuven en kijken in de hand. Trekken de groepen het Saftingenland. Mobiel kent die mensen en snettert kwek kwek. Maar tegen zijn pielekes al hulderen bek. Ja, het leven van milde piel. Val niet mee, nee, val niet mee. Ja, het leven van milde piel. Dat er wel beslist niet mee. Dan niet mee, dan moet je even in de gaten krijgen. Dat dan niet mee. Goed, oké. En met leven gaan wij zijn vrouw leggen aai. Met leegwater geroepen, een boot mee ochtaai. Seizoenen die komen, seizoenen die gaan. En dan komt die straffe winter eraan. En op de sneeuwige merk nog voordat gegaan. Trekt milder op uit voor zijn kroost en zijn vrouw. Ziet daar weer een boot mee, daar op een groene vent. Die schiet naar die pielen en kijkt heel content. Ja, het leven van milde piel. Val niet mee, nee, val niet mee. Ja, het leven van milde piel. Dat er wel beslist niet mee. En wil die vluchten door zijn nisten met veel pielen
heilige karm. De pielekes krijzen, het is zo lekker warm. Maar Miel die beseft gaat om leven of dood. Het gevaar komt van jagers, dat is op die boot. En ze neuken eruit, ja naar oost en op zuid. De eerste die vallen met een klagend geluid. Een paar ogen poepen, ze wasten zo trouw. De stukt naar beneden zet een Duts van een vrouw. Ja, ja, het leven van Miel de Piel. Val niet mee, nee, val niet mee. Ja, ja, het leven van Miel de Piel. Dat valt beslist. En Miel die kan wel speten en zit vol koljaar. De eerste kogel al tegen zijn staart. Dan duikelt dat beestje in het Saftinger zand. Nou van thuis op, dit is toch mijn eigen land. De moraal van dit lied, God ten koste van Miel. Kijken hoe hier zeer de kogels en de ziel. Het is altijd dezelfde die had de stekken verzet. En die mag altijd meer doen als Jan met de pet. Ja, ja, het leven van Miel de Piel. Val niet mee, nee, val niet mee. Ja, ja, het leven van Miel de Piel. Dat valt beslist niet mee. Ambras bestond niet. Maar we zochten een dialectnaam die een beetje de lading dekten. En we hadden over het algemeen nogal liedjes die een beetje huidig waren, maar ook wel een beetje recalcitrant soms. Dus een beetje rommelig en een beetje voer voor discussie. Dus dan, uiteindelijk kwamen we daar via allerlei zoekingen op het woord Ambras. En vooral de streekliedjes, dat was aandacht natuurlijk. En dan probeer het uit te wijken, eventueel een tekst iets aanpassen. En dan gebruik ik Slaarmak Covaro bijvoorbeeld, die hadden nou een taai, die is 102 jaar geworden. En Ko die zong de prachtigste liedjes voor, zoals Mathilde bijvoorbeeld. Een zeer vrouwonvriendelijk lied, maar ja, dat maakt niet uit. Ko die zong het, dus wij mogen het ook zingen, dat is historisch. Oh, lieve Mathilde, als deze Dus die liedjes van Ko van Hoof, nou, die zong hij dan voor en in en die een beetje aangepast. En soms komen ze van een andere berichtgever weer uit, die dat weer wist. Want ik kwam tussen best veel mensen die voor mij liedjes inzongen, of waar ik liedjes om kon vragen. Maar Ko die was 100 en dan werd 100 en hier ook in het dorpscentrum van Vogelwaarde hebben we dan ook gespeeld en heeft hij nog meegespeeld. Op zijn schalamaai, zei hij dan net, een schalamaai, mondharmonica. Nina, kijk naar de dobber, kijk of daar staat of ondergaat. En Mina, die neemt de vinger in de gang. En Mina, die doet dat zo charmant. En Nina, kijk naar de dobber. En Mieke Buis. Maar het caféke van Mieke Buis, ja, dat was echt in. Er worden vissers, smaarders genoeg al, hosdoemer, dat was stikgezellig. En we geschoten zelfs, nog een schieting meegemaakt al. Echt wel, midden in de winter. Alleen in de winter was sneeuw, dat kan hè. Ja, En dan mochten buiten naar de wc. toen nog wel. Dat weet ik ook nog wel. Dan hadden we eerst te lang gewacht om naar de wc te gaan. En dan mochten we naar de wc. En als man zijnde, ja, de vrouwen nog die mogen geen wc, maar als man zijnde hadden we buiten een pisbak. Nou ja, daar weet je alles van. Had die oostenwind zo over het blas. Dan zijn er verschillende binnengekomen die zeiden, ik kan hem niet meer vinden. Ja. En toen ging het leven zijn hang, maar er mocht een hoop mee dingen nog gebeuren. En vandaar was er de schoollieken. En dat is bekend denk ik bij de meesten. Zeker die van Lesuerde over de Mieke Buis. Midden op het kruisdorp, er staat een bruin café. Hier wonen Julien en Mieke, gelukkig en tevreden.
Er komen heel veel klanten die vinden hier plezier. Ze drinken mee z'n allen een lekker glasje bier. Ja, ja, bij Mieke Buis, daar voelen wij ons thuis. Dan is het zondagmiddag, geloof mij, dat is waar. Ik kan maar even kijken, zit daar het dorpland zwart. Ze zitten daar te lachen en praten ret-tet-tet. Dan gaat Julien heel stilletjes naar bed. Ja, ja, bij Mieke Buis, daar voelen wij ons thuis. Maar Mieke Noor wat ouder, heel spijtig erg genoeg. Wij komen mee z'n allen zo jaren in deze kroeg. Praten over seks, maar het wordt er nooit gedaan. Want anders gaat het caféke naar de maan. Ja, ja, bij Mieke, daar voelen wij ons thuis. De regels en papieren, plafond te leeg of toog. De pispak moet naar binnen, vers water in de toog. Bier in deze cafékes dicht gegooid. Maar schoner zagen ze wij toch nooit. Zusterlijk bij Mieke Buis voelen wij ons niet meer thuis. Zusterlijk bij Mieke Buis voelen wij ons niet meer thuis. Het meisje daar kwam zingend voorbij, het was op een dag in maai. Ze was er zo jong, ze was er zo blij, en ze wou er een stukje van vrij. Ze trok al naar de overkant, de vraaier was van Vierne. Zijn schip lag binnen, lag aan de kant. 8 oktober dan doen wij Ambras in de Halle in Axel. En dan gaan wij een jubileumoptreden doen daar. Hij van de gang kwam, koos zij er niet meer houden. Ze vloog al in zijn nerven en ze vroeg wanneer komen. Hallo, Dat botsje zegt meer. Ja. hallo en alleen, kamossels en krukkels geropt uit de zee. Hallo en alleen, hallo en alleen, kamossels en krukkels geropt uit de zee. Hallo en alleen. Hey, waar zijn of niet? Wat? Ja hoor, hoe moet lang de hallen zijn, jong? Ja, lang Ik heb het gegeten. We zijn wel vergeten. Als ze dan moesten optreden in de Dulhart of in Axel of zo, ja, dan mocht ik dat podium versieren. Ja, dat vond ik geweldig, hè, waar ik had helemaal mijn creativiteit in kwijt. En ja, dat was een heel gesleur en een heel gedoe, maar dan had ik me zo weer plezier gedaan. Dat vond ik wel zo leuk. Ja, ja, dit echt. Op een schone avond in de junimaand en ik mijn fiets gepakt en ik zijn op weg gegaan. Kwam gereden is de Ulsterweg
maar op rustpartij, kijk aan de pech. Toereloereloere, toereloerelei, toereloereloere, toereloerelei. Kwam gereden is de Ulsterweg, maar op rustpartij, kijk aan de pech. Weer waar wij list de nauwe Klepperdijk, bij de tol rechtsaf, naar Stoppeldijk. Vlak voor het lappen op een andere zaad, en ik sta er voor nummer 48. Toereloereloere, toereloerelei, toereloereloere, toereloerelei. Vlak voor het op een klap de andere zaad, en ik sta er voor nummer 48. Over Appenburg, de grafelijkheid, op het einde staat daar een boerenmeid. Wijst nou weer, gaat hier gerust linksaf, maar dat ging niet goed, want mijn zaal brak af. Toereloereloere, toereloerelei, toereloereloere, toereloerelei. Wijst nou weer, gaat hier gerust linksaf, maar dat ging niet goed, want mijn zaal brak af. De Margret gevolgd links van de april, op de polder is nu angstvallig stil. In mijn fantasie zie ik een schone meid, maar ik zei die nou vlak na sluitingstijd. De polder. Oké. Ik wou wat opschieten. De polderweg, list de vuilnisbelt, weer linksaf en dan om je dek 6 gesneld. Bandenpech, daar was al meer gebeurd, ja mijn fiets was toe aan de grote put. Toereloereloere, toereloerelei, toereloereloere, toereloerelei. Bandenpech, daar was al meer gebeurd, ja mijn fiets was toe aan de grote beurt. Het is de hoogste tijd dat ik nog uit dat ga. Ik zie een witte bol, waar dan krijg ze een sla. Dan flink deur, ik kijk niet waar dan kraai. En ik stuit daarop een grote kale saai. Overkuit dat links richting Hoofd en Zand. Op de Tasdijk is mijn licht uitgebrand. Vlak voor het monument van mijn fiets gegaan. En als een grote Duts kom ik op het klooster aan. Toereloereloe, toereloerelei, toereloereloe, toereloerelei. Vlak voor het monument van mijn fiets gegaan. En als een grote Duts kom ik op het klooster aan. Ga je fietsen in het Hontenissenland, draai die deude polder, want daar is riskant. De verleiding is daar wel erg groot, en ook een goede fiets stopt vanzelf voor rood. Toereloereloere, toereloerelei, toereloereloere, toereloerelei. De verleiding is daar wel erg groot, en ook een goede fiets stopt vanzelf voor rood. Wat de anker is van 1/11/2011. Het zijn allemaal 11. En dat Piet natuurlijk alleen de mannen van Ambras en Lieken opgemokt. Is het anker, dat is hier gelost. Wees ons bootje van slepen verlost. Zee de cognac in de koffie gedaan. En die is de duivel die aan ons van daarbij zal staan. Hij is de naam, maar daar kwam het terecht. Hij wist dit vissen, daar is hij niet slecht. G is het gangboot, het voetpad der boot. En H is de hond, de schelde die een heel diepe sloot. Kom eens naar hier, dan kan goed kan bekijken. Draai eens waar rond, dan kan goed kan bezien. Luistert eens hier door mijn hart, nou eens bonken. Zou de met mij willen vraaien misschien. Maar nog sta ik hier met dit te gelul. Maar ik moest van onze minnaar nog kosten die in Axel. Ja, dat
wie dan wel allemaal meer en meer ingeschakeld om een beetje de speel te zijn in programma's als van bij ons. We hebben zelf daar het idee opgevat om Theater Chantant te beginnen in de Halle. Dus ook een jaarlijks streekprogramma met verschillende artiesten. Aan de overkant hebben we dat ook nog gedaan. Samen dan vooral met Engel Reinoud. En die samenvatting bestaat uit het aan elkaar knopen van ongeveer 40 titels van Ambras. Hilde was een Kildrechtse vrouw en stopte het geld in de haverkist gauw. Ging er vrijdags mee naar Jan de Zot, maar goeie raad is dieren. Jan de Zot, Jan Tap en Jan Katoen, die wisten precies wat ze ermee moest doen. Ga maar mee naar Toon van de Kolenwaai, en er is ze beet genomen. Nou ja, beet genomen dus. Die zullen er nog eerder zijn. En ja, ook wel heel apart optredens. In Axel bijvoorbeeld. Wel eens, daar zaten we met Theater Chantant. En dan op een gegeven moment, een van de eerste keren hadden we, er waren altijd andere gasten bij. We deden niet altijd helemaal het programma, maar op een gegeven moment dan, deed er ook iemand mee. Die wou dan een hele politieke statement maken en die hadden een aantal van die doodskisten op het podium gezet. Dus dat was al gauw van, als dat zo doorgaat, dan spelen we niet. Het zijn ook 4 geweldige vrienden met elkaar. En het leuke ervan is, Ambras is ooit eens begonnen en zijn heel lang de kar getrokken in de Dullard bij de avond van bij ons. Op een gegeven moment dan kwam Frans de Schepper erbij, dan kwam ik erbij, dan kwam Cyril Peters erbij en dan kregen we een Theater Chantant, de TC. En het is ongelooflijk, maar vanavond, en daarom ging het misschien even mis, het is de 13e versie van Theater Chantant en dat is toch wel leuk. Wou overlast gaan trouwen en we namen een geraai. De mannen en de vrouwen van voren en opzij. Met in een bruiloftswagen reden wij van hier naar daar. Wij mochten echt niet klagen, haar zo gelukkig paar. Maar een eerst reed de koetsier op een kaai. En wij vlogen allemaal uit dat geraai. Goed, we staan hier in de kerk van de Heilige Cornelis in Lamsweerde, in het Heilig Land. Die kerk die is gerestaureerd, helemaal gerenoveerd. Maar er was heel veel geld voor nodig. En van de parochie werd toen een dikke €250.000 gevraagd. En ja, dan moet je geld bij elkaar zien te krijgen. En ik zat in het restauratiestichting. En toen hebben we aan Bras gevraagd om daar aan mee te werken. En die hebben toen een benefietconcert gegeven in de Luifel. En dat was een groot succes. En de geldelijke bijdrage was toch weer mooi voor de kerk om de restauratie te volmaken. Maar hij had de belangstelling natuurlijk ook gekregen van de mensen. En hij had ook de aandacht gekregen van de mensen. En soms zijn er momenten dat je zegt, goh, dan kunnen we iets terug doen. En dan doe je dat. Op dit moment dan zijn wij regelmatig aan het optreden in de Blauwe Hoeve. En nou ja, we babbelen met die mensen en we drinken een bak koffie en we maken muziek op deze ochtend. Gewoon puur uit gezelligheid en ook wel uit ambitie om die mensen terug te geven wat ze ooit gegeven hebben. Aandacht en liedjes. We hebben ook ons 40-jarig bestaan, hebben wij ook aanbieding gedaan om in de verschillende verzorgingstehuizen in de buurt gratis op te treden. Dat hebben we gedaan op Kloosterzanden, we hebben dat gedaan in Ilst, we hebben dat gedaan op Koewacht. We hebben ook kerken, we hebben geprobeerd om de kerken open te houden. Het is helaas niet altijd gelukt. Want de kerk van Groenendijk bijvoorbeeld, die hebben wij proberen te behouden. Dat is minder gelukt. Maar ze klopt met ons gewoon niet vergeefs aan als er iemand zegt, we hebben een benefiet voor iemand die een operatie moet ondergaan in Amerika en we proberen geld. Nou, dan gaan we er naartoe en we spelen. En, ja, er zijn wel dingen die apart zijn. Ja. Bijvoorbeeld toen op een gegeven moment de streekgenoot Ed Steins overleed. Die altijd vertelde in de streek en heel dikwijls met ons meedeed. Is er de vraag gekomen vanuit de familie om tijdens de uitvaart enkele liedjes te spelen.
op de uitvoer van het steeds dat we heel graag gedaan. Dus wel indrukwekkend om dat te doen, om dat te mogen doen eigenlijk. Zo moet je het zien. Dat hebben we al een paar keer meegemaakt en dat is toch wel heel apart. België hebben we ook wel gespeeld en wij waren ook wel eens bijvoorbeeld op uitnodiging in Utrecht, in het filmfestival. Er zat er ook in zo'n keldertje, zo'n bar aan de grachten zat, om aan brassen spelen. Omdat we tijdens zo'n film over Ossenesse, over de SNES, dan hadden wij ook, daar stond heel veel muziek onder. En toen werd die film vertoond op het filmfestival in Utrecht en dan vroegen ze ons waarover we naar daar kwamen. Dus er zijn best wel leuke, er zijn best wel heel veel van die leuke optredens die je eigenlijk nooit meer vergeet, zou ik maar zeggen. Toen ik naar binnen